Op het moment dat wij gaan starten met een implementatie, dan komen we eigenlijk met een basis out-of-the-box set aan dashboards al bij u aan. Dat betekent dat we eigenlijk een basis neerleggen om direct mee te gaan starten in de implementatie. Ja, je hebt natuurlijk verschillende methoden. We gaan eerst aan tafel zitten en waar gaan we het bedrijf op sturen? En dan zien we toch vaak dat we in een heel stroperig proces terechtkomen. Waarin we een hele definitie rondom KPI en dergelijke gaan bepalen. We hebben gezegd, we draaien het om. Dus ja, dat datamodel van Dynamics, dat is voor bijna ieder bedrijf gelijk. Er zal hier en daar nog eens wat maatwerk zijn en er zijn enkele add-ons. Maar in de basis zal een verkooporder zijn. En zal een grootboek zijn. Dus op basis daarvan hebben wij eigenlijk het basisdatamodel al ingericht, waardoor we ook snelheid in een implementatie kunnen maken. Nou, ik zal eerst eens even aan de sales kant starten. Wat we daar eigenlijk gelijk al zien is dat ik heel bewust gekozen heb om maar 2 filters in een rapport te plaatsen. Nou, dat is enerzijds het bedrijf en anderzijds een datum. Want het is denk ik heel belangrijk om één inzichtelijk te hebben van in welke context ben ik nu eigenlijk aan het kijken. En anderzijds over welke periode zijn wij nu aan het rapporteren. Nou, die bedrijven, dat is gelijk denk ik ook een belangrijk punt. Zeker voor de bedrijven die op Navision of Business Central actief zijn. Daar zien we namelijk vaak dat de verschillende bedrijfsrekeningen ook verschillende tabellen in de brondatabase hebben. En dat wil nog best wel eens ingewikkeld zijn om al die data bij elkaar te brengen, om juist geconsolideerd ook over mijn systeem heen te kunnen kijken. Dus wat wij in de praktijk doen is wij ontsluiten al die data vanuit die verschillende bedrijven en kunnen nu geconsolideerd over de verkoopinformatie analyseren, maar ook specifiek op bijvoorbeeld een bepaald bedrijf inzoomen. Ik denk dat dat ook gelijk heel veel toegevoegde waarde biedt in zo'n oplossing. Dus dat je eigenlijk over je hele bedrijf heen kunt gaan sturen. Nou, verder zie ik hier bijvoorbeeld onze netto verkopen ten opzichte van het voorgaande jaar, een margepercentage. En daar kan ik ook gelijk nu bijvoorbeeld in dit landkaartje even zeggen van, laten we maar eens even inzoomen op de US. Wat zijn daar nou onze top 10 klanten? Nou, dat zijn deze. Daar hebben we toevallig een paar wat grotere. Stel nu dat ik ook nog eens even op zo'n klant ga staan en die aanklik, dan zie ik ook nog, nou, in dit geval is het een nieuwe klant dit jaar, want vorig jaar hebben we blijkbaar geen omzet behaald. Maar wel een marge van ruim 10 miljoen met 48,5%. En dit zijn de top 10 items die wij aan deze klant verkocht hebben. Maar goed, we kijken nu eigenlijk nog naar heel erg high-level informatie. Dus stel dat we nou nog eens even een stapje verder gaan en zeggen, nou laten we maar eens even op een aantal klanten inzoomen. Nou, ik klik hem even iets verder dicht. Dan zien we eigenlijk ook weer diezelfde prestatieindicatoren terugkomen. Dan zien we dat we de klanten in bepaalde klantgroepen hebben ingedeeld. En ik kan hier nu vervolgens zeggen van, nou laten we maar eens even een iets grotere focusmodus, noemen we dat ook wel, ingaan. En daar zien we eigenlijk een hele uitlijsting van de klanten. Nou, daar wil ik wel eens even inzoomen op een specifieke klant waar we bijvoorbeeld een bepaalde afwijking zien. Nou, laten we maar eens op het tennisstadion inzoomen. En ik zie daar eigenlijk direct dat ik heel snel de mogelijkheid heb ook om door te zoomen naar eventuele details, in dit geval de artikelgroepen en de producten.